Voorzitter, de rol van onze landen bij de totstandkoming van de verdragen heeft onlangs veel aandacht gekregen. De Raad van State heeft in een voorlichting uitvoerig hierbij stilgestaan. Ook het kabinet heeft gereageerd op de aanbevelingen van de Raad van State. Thans blijkt onder meer dat een gebrek aan institutionele capaciteit Curaçao parten speelt. Maar Curaçao heeft weinig aan als het daarbij blijft. Wellicht wordt de tijd om de capaciteit ter beschikking van de landen te stellen, nu buitenlandse betrekking een koninkrijksaangelegenheid is. Wij denken aan mogelijkheden waar gebruik gemaakt kan worden van bijzondere expertise, afhankelijk van het onderwerp. Op dit moment is het bijzonder ingewikkeld om ingang te krijgen. En Curaçao kan profiteren van de aanbevelingen van de Raad van State. Dus mijn eerste vraag, een algemene vraag richting de minister, is of de minister deze mening ook deelt. Ten aanzien van het verdrag tussen Koninkrijk en het Dominicaanse Republiek hebben wij een aantal opmerkingen. Vooropgesteld moet worden dat de banden tussen Curaçao en het Dominicaanse Republiek sterk zijn. De onderlinge relatie tussen deze landen is zeer goed en het menselijk verkeer tussen deze landen is intens. Onze inspanningen, ook bij verdragen, moeten zijn om de banden te blijven versterken. Dat het Koninkrijk duidelijkheid willen verschaffen in de maritieme zeegrenzen is positief. Pijnlijk is wel, en ik heb de heer Sjoerdsma dat ook naar voren horen brengen, ik weet niet of het gebruik is om hier te verwijzen, maar in ieder geval pijnlijk is wel dat Curaçao uiteindelijk 35 vierkante kilometer heeft verloren. Deze keuze om het grensverdrag tussen het Koninkrijk en Venezuela als uitgangspunt te nemen, is ons land mogelijk duur komen te staan. Immers, wie weet wat er mogelijk juist daar in de bodem zou kunnen liggen. De voorkeur is uitgegaan naar meer duidelijkheid boven meer eigendom. Was het niet beter om voor zo'n vergaande beslissing te nemen tenminste onderzoek te doen? Immers, zonder onderzoek kunnen wij, en in mijn geval, als ik spreek voor Machigrang uit Buena Vista, ernstig benadeeld worden. En stel ons voor als er mogelijk in de toekomst olie daar ligt. Dus dan kom ik op mijn tweede vraag. Waarom heeft het Koninkrijk geen onderzoek laten doen naar welke grondstoffen er mogelijk in deze bodem aanwezig zou kunnen zijn, voordat dit aanzienlijk groot gebied is prijsgegeven? En wat zal er gebeuren als er straks bijvoorbeeld olie wordt gevonden?